hier een Noosbeer. Nou ja, het Noosbeer zei het al, hè. Dat kan je heel goed zien nou. Hele mooie lange noos. Ze hadden die noos voor nodig, want dat ze in de natuur op zoek binnen naar insecten, dus met name wierm, zoals daar in de groen. Dan is het wel belangrijk dat ze via de groen inkomen kennen. Dus ze kennen wel haast 30 centimeter de groen inkomen om die wierms op te zoeken. Nou, dat is wel voor Sana, ik denk maar hoe je hem lineaal op squalen, die is ook 30 centimeter. Nou ja, Safia kan hier de groen inkomen om die wierms te pakken. Ze kregen van mij nou meelwormen, dat zijn insecten. In de natuur dan zieken ze zelf ook om insecten. En hun favoriet is bij muggen. Alleen dat vinden heel moeilijk te kweken, dus wie houden ze meelwormen. Ze komen voor in het zuiden en midden van Amerika, in de tropische bossen. Ze hadden gigantische klauwen met ze, dus mooi de BMI komen kennen. Ja, en hoe ze er weer uitgaan, dat is op zich best wel apart, want ze klimmen op zijn kap naar beneden. Nou, zo is het natuurlijk hartstikke eng. Maar dat doen ze en dat is bij de wasbeer ik bekend, die doet dat ik. Ze kunnen zich heel goed schrap zetten, want ja, die klauwen die ben natuurlijk, daar zitten flinke nagels op. Dus ja, ze zetten zich gewoon lekker schrap in de been en klimmen naar beneden, geen probleem. Dus dit is heel belangrijk voor hun. Die broeken ze voornamelijk voor hun evenwicht in de BM. Dus als ze boven in de BM binnen, dan is het wel handig dat ze een stut hebben. Want dan heb je een beetje dat evenwichtsgevoel. Dus daarvoor broeken ze dat met name. Ik heb een beetje vergelijken met een koorddanser. Die doet het dan met de handen om zijn evenwicht te bewaren op het koord. Maar voor hun, zie je het met de stut. Dus zo balanceren ze.